Dit is Radio Sentiment. Leuk dat u luistert. Nou, hallo, mijn naam is Gert Tollenaar. Ik ben woonachtig in Gouda en wij hebben vanaf maart 2 jaar geleden, zeg ik het goed, en wij een internetradiostation opgericht, dus Radio Sentiment. We draaien eigenlijk muziek die op de Hilversumse radiozenders en de commerciële radiozenders niet gedraaid worden. Dat wil dus zeggen de hits van de jaren 60, 70 en 80 en wordt afgewisseld met Nederlandstalige muziek. En nou, dat doen wij natuurlijk met veel liefde en je kan ook met ons zeg maar, verzoekplaat aanvragen via de website of gewoon via de MSN, dan kun je met de DJ's kun je kletsen, wat ook heel erg leuk is. Jullie doen het met een team, heb ik begrepen? Ja, de team bestaat uit Marcel Jansen, opa Wim uit Eindhoven en de wetmaster zelf is Tanja. En dan ikzelf, dan hebben we dan 2 jaar geleden hebben wij dan de zender opgericht nadat wij bij een vorig jaar radiostation niet onze draai konden vinden. En ja, ik moet zeggen, het slaat erg wel aan. De draai zelf. Wat is de leeftijd van jullie luisterpubliek? Ja, in principe voor jong en oud, maar ik zelf draai dan op dinsdagavond. Ik probeer een beetje tussen de 30, 40, 50, daar draai ik voor. En zit er ook Nederlandstalige muziek tussen? Ja, zeg maar 80% Nederlands. En ja, en de rest Engels, Frans en Duits talige muziek. Gewoon lekker amusementsmuziek. Hoe kunnen de mensen jullie vinden? Via de website www.radiosentiment.nl. Kun je dat nog een keer herhalen? www.radiosentiment.nl. Kijk eens aan, dat is duidelijk. Net even anders. Hartstikke bedankt. Okay. Zo, dat was je mooie plaat natuurlijk van Jolanda Zomer. Ik wil zo graag bij jou samen zijn. En we hebben natuurlijk weer een fantastische plaat. Eentje van Harpo met Movistar, een dikke hit in de jaren 70. Ik zeg ze, luister maar gezellig mee naar Radio Sentiment. Ik zeg, dit is allemaal Harpo met Movistar, komt ie aan. Dat is een lekker plaatje. Like James Bond when you're smoking your cigar. It's so bizarre, you think you are a new kind of James Dean. But the only thing I've ever seen of you was a commercial spot on the screen. Movie star, oh movie star,